Okay. Ja. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Nou ik begin maar met mijn intro. Rippen in mijn hart en ik het info. Owens uit mijn hart, nee bro, mijn baas is nou een beast mode. Jullie wat zo hard, jullie allemaal ken ik casino. Zoals jullie cool, en dan killen ik is diep nou. Zo die numbers is strijden voor die backstabbers. Allemaal wat zo kut, die zeg maar alle is aan skarsrippers. Nou die hond is nou weer terug. 27 years with no fears. Die is maar mijn intro. Hey. Die is maar mijn intro. Yeah. Die is maar mijn intro. Ja. Die is maar mijn. Nou die is maar mijn intro. Mijn intro. Ruimtes in die kas, hoe ik het baas op elke kanten. Die owens hakken raas en hak het vast van als geen banden. Maar je zei type over het Nike's jackets gechanged het. Nou blij je nieuws wordt en oorgroot is die hoe je gechanged het. Verkeerde vrienden is je brain wat het gefaced. Nou lig je over als je owens had gebreekt. Yeah, als je owens wat gebreekt. Ik het gehoor hier is een rapper. Skeer die ouders tussen mensen. De ik is mooi zijn overstaan en ik het niet om zoals die slechtste. Hij was beetje ziek, mijn broer hij zoekt net op letten. Ik heb toch gecheckt, ook nee ik is die beste. Stammes beetje ver, mijn broer en ik is heel mijn moet nog net een beetje moskijf. Van ik is een oud type oud, zoek ik. Treat hem ons nog met haar aan de lijn. Doe ze het achter shame. Verkeerde vrienden, is je brain wat het gefaced. Nou lig je over als je owens had gebreekt. Yeah, als je owens wat gebreekt. Verkeerde vrienden, is je brain wat het gefaced. Nou lig je over als je owens had gebreekt. Yeah, als je owens wat gebreekt.